Voor de opening van het Museum Belvedere in 2004 zou componist Kees Bielstra de feestelijke openingsmuziek schroeven. Het kan er net van, zo wat een heel jaar daarvoor stoor Kees in 58 jaar jong. Het weer op een snijtermiddag in april van het jaar. Mensen weer uitnodigen om de vordering van de bouw van het museum te vieren. Doe jij de ik van de onverwachte deur van mijn vriend Kees, die van mij en oren zulke bijzondere filmmuziek schreeuwen hier. Na zijn versterren worden van Kees sketsen voen voor die openingsmuziek. Baseerd daarop had zijn collega-componist Paul van Brugge een in memoriam voor marimba en cello schreeuwen. Inspireerd door die Peer Nijlitten noten en door de schilderijen van Willem van Althuis, maar waar Kees zich zo verwant vielde. Dus ik heb een korte tijd heb ik hem echt goed gekend, maar en toen maar die opening, of eigenlijk de peel op het dak, dat wie heel wijd, dus het is in oktober, tot om 4 is die opening en in april. Ja. Toen stond het skelet er. Ja. En nou, toen was er Ielrikke, ik heb er 100 schilderijen van Jan Roos opgehangen. Nou, dat was een geweldige ambiance. Ja. En daarvoor hier Kees, ik zei, hier hem bellen, diezelfde morgen nog. Ik zei, moest wel komen. Ja. Kees weer net een man van op de voorgrond en van die openingen. Nee. Maar ik wou dat hij kwam. Ziet de Pruxma, die verzwaring de muziek. Nou, Ja. perfect. Ja. Dus dat hij een soort mensen, dat was echt geweldig. Ja. Nou, en toen belde ik Kees. Ik zei, Mustel, ja, hij zei, ik kom. Tom, hij zei, ik kom. Ik beloof het hem. Ja. Nou, toen ben ik hierin gekomen. Nou, dan moest iedereen wat vertellen. En, ja, toen is dat weer een heel wij. Die première ik dat Kees onder dat rennen van Simpsons, dat hij toen Ja. heen van is. Ja, met die hele wereld. Ja, dat is dan weer. Ja. Nou, door maar. En toen stier die politieauto. En ja, toen dacht ik al, dat klopt net. En ik die de doorriepen en ze lieten Kees zijn chronometer zien, en die er altijd bij hem hier. Verder liet ik niks bij hem. Is deze van je man? Ja. Nou, toen zijn ze direct al dat er overleden weer. Dus dat, ja, dat denk je is misschien nou geen flits van voerbrutsen of zo. Ja. Maar nee, toen weer dan ja, staat je hele wereld in, want je kan het net bevetsen. Nee. Toen met die zoek fjouwke spelen. En ik heb 2 keer spelen en na de 2e keer toen, dan weet ik net meer als Tono kwam, was dat Tom. En die zei van Kees is Tom. En toen moest ik nog een keer spelen. En nou, dat die vrij heftig, zeg maar. Dus ik zoek een stuk of 6 samen in het spelen en ik heb uiteindelijk, nadat hij het weer ronddenkend, 12 minuten spelen en ik heb zo goed spelen dat ik hier het bloed in mijn vingers zitten. En ja, ik ben gewoon helemaal, ik weet net, dat hier mijn zijn macht, kijk het moet me zelf om gebeuren of zo. Dus wie wel, ja, dat vind ik eigenlijk nooit weg. Dat lacht weet ik nog precies hoe het weer. En het wordt vrij donker. En, Ja, een griezig waar weer. Griezig waar. En aan de buitenkant, in dat 2 doorepeningen weer nog het lacht naar binnen kwam. En doos kwam ze daar onderin. En het weer, ik weet het nog precies. Ja. En ja, dat weer heftig. Ja. Ja, die was ineens was die weg. En daar heb ik echt klap van gehad. Ja. Ja. En niet alleen, ja, we zijn echt in die tijd wel echt vrienden van elkaar geworden. Zo. Ja, dit was gewoon, ja, je hebt vrienden in allerlei soorten en maten. Maar dit was echt iemand waar ik heel veel mee werkte en waar ik heel veel naast zat. En waar ik ook heel veel van leerde. Gewoon ook over orkesten en balans in orkesten en wie wat speelt en wat een belangrijk moment is. Ontzettend veel aan gehad. Maar dat miste ik ook. Dus ik was dat ineens kwijt.
Met deze twee vrienden in de kunst reisde ik in 1989 al naar Praag om de muziek van Kees van mijn telefilm Maten op te nemen. Het wie in dezelfde studio waar ik verneemde regisseurs als Roman Polanski en David Lynch kwamen voor Harrenfilmmuziek. Wordt het spul nou installeerd? Installeren, hè? Het uitdelen der partijen. Het wieren prachtige en intense dagen. En Kees, die er voor de eerste keer wie, wist precies wat er woe. En liet zich net van zijn stik brengen door de Tsjechische topmuzikanten die met internationale grootheden als Philip Sarde en Jerry Goldsmith werken hier. Gaat het lukken, Kees? Het gaat lukken. Ja? Ja, Heb je er alle vertrouwen in? ik heb altijd vertrouwen. Ja, altijd vertrouwen. Yes, yes. Yes. The same, yes. 1, 2, 3, 4. Yes. Zijn muziek wie dan misschien net zo complex, maar Frege trok zijn bij tijden ongewone akkoorden wel de grootste concentratie van het orkest. En hij zegt erop dat ze het uitvierden zoals hij dat betocht hier. De takkomstdag. Je zullen de zwieren boeienbrek. Kees, wie al jong dwaande met muziek, kwam uit een muzikale familie, speelde in rock'n'roll bandjes, die on amateurcabaret. En voel Futten dadelijk al op, trok zijn kwaliteiten als eigenzinnig muzikant. Vlees en grieten en jerpel, zelfse dag. Oh nee, dat nooit, oh nee, dat nooit, dat nooit, dat nooit, dat nooit. Vanke uit Poppenwier, hip en mooi, mij lang sloeg hier. Dat kist zo net een simpele cabaret om een pak nemen, hè? Dat voelde leuk, hè? In het Vondelpark. En ik lang werd net riep van een commune. Riens, wanneer heeft je Kees voor het eerst getroffen als muzikant? Ja, ik ben minder jaartal, daar gaat het net om. Maar ik weet wel dat ik op een bepaald moment een pianist zocht. Omdat de pianist ik hier, Joop Verbeke, die houdt ermee op. En toen ik hier Kees al eens jet bij het orde onderwijzerscabaret van Roel Bergsma. Dat waren dan amateurs. En hij was opvallend goed. En toen ben ik naar Holm reizigen. Want daar went, zei Kees en Fenna. En op dat moment weer ik kreeg het chance komen en zo dus voor de klas. En toen kwam ik met mijn alles in een warskoppende voorstel om pianist bij mij te worden. En dat had er niet in. Dus hij had nooit voor de klas gestaan. Hij is voortdurend door bij mij in de combo kom. Oh ja. Ja. En componeerde hij toen ik lieten en zo? Hij voortdurend, ja. Oh, ja. Dat werd er volle tevreden niet. Kees was natuurlijk tegen eigenzinnig in zijn onpak.
Ja. Dus het hier natuurlijk een wonderschone kwaliteit. Ja. Maar het wie je net altijd had, dat zoiets van... Je kunt het publiek voor dadelijk grip op krijgen. Nee? Nee. Hij vond kwaliteit belangrijker als het directe succes. Ja, hier en daar natuurlijk wel een hele mooie, dwasse aap. Maar hij weer uniek in zijn... de keuze van zijn akkoorden en zo. Hè? Ja. Ja, want ik maar Kees, een periode lang van de AVRO hebben wij een programma gehoord. Ja. En ik weet wel dat in Hilversum ik altijd collega-pianisten die toch even kwamen te zien van hoe doet er dat? Hij zat de derde. Als dat lukt. Ja, dat is zo'n kind wat aan het spelen is. Je hoort bijna de kilte en de dreiging die eraan gaat komen. Dat is zo ijzig. Het schroeven van muziek voor toneelstukken van theater wie voor Kees een nieuwe, opwindende ondervinding. Zijn muziek zorgde er mij voor dat die voorstellingen de ziel van de mensen rekken. Kees heeft nooit, vind ik, een illustratie gegeven. Heeft nooit de anekdotiek opgezocht. Ja. Heeft altijd een geheim van wat zo'n stuk was weten te verklanken. Ja. Zelfs bij een stuk als De Knecht van Twee Meesters, wat een van de eerste producties, uitbundig stuk. Ja. En met heel veel beeld en feest en gezang. Ja. Als je dat nu weer terug hoort, dan hoor je daar dat het ook niet alleen maar een soort van uitbundigheid was, maar daar hoor je dissonante klanken in. Ja. En het viel me nu op, na zoveel jaren, 20 jaar geleden, ja, dat zelfs in zo'n uitbundige, feestelijke voorstelling Kees erin slaagde telkens die tegenkant mee te pakken. Die muziek van hem, ja, als ik het nu weer beluister, denk ik zou er nu opnieuw mee aan de gang kunnen en iets nieuws maken. Ja. Dus dat is niet iemand van die stilstond. Het hartberoep van Kees Wier, regisseur van squalle televisieprogramma's bij Omroep Friesland. Ik daarmee roen hij eruit, door zijn fantasievolle en neer-routineuze aanpakken. En vanzelfs leverde hij van die programma's, maar ook van die van collega's, de muziek. Waarom je
Stoon het altijd in mij eten en slept en laken en goed. Maar geen gezeur. Trouwens, heel wat radioharkers zullen aantekenen ha onze originele composities van de liederen die gezongen worden door Leni Dijkstra. En die hij zelfs begeleid. Kees, ik denk wie de artiest van de omroep. Loet is nou, dat hoeft hij niet te vertellen, maar dat is soms wel eens lieker wichtig als het beeld. Hè? Ja. En soms nog wel wichtiger. En ja. Kees die wist dat heel goed aan te vielen hoe je Loet, ja, hoe je daarmee het beeld ook opkrikken kon. Of hoe je beelden bij elkaar brengen kon. Kees bracht het creatieve erin. Ik wil in het begin, dan was dat al je keurig op een rietje zetten, de skiertnis. Ja. Willem van Althuis hebben een keer een documentaire om maken. De schilder, ja. De schilder, die schilderijen maken. Het werd eigenlijk abstracte, soms niks opstiert. Werd een grote leegte is eigenlijk. Niet een gruwelijk soort waailied. Ja. En daar wil Kees ook heel graag muziek bij maatje. En dan maakte Kees, we hadden het programma ik niet op die film met waailitten. Kees maakte muziek wat die haast helemaal net onwijzig weer, maar die zat treffend passen bij die schilderijen van Willem van Althuis. Ja. Dat je denkt, ja, hoe we hadden dat wij? Hoe komt dat? Je bent dan aan het uitzoeken maar hoe volk en daar. Je wil eerst maar zo min mogelijk dingen te doen. Het moet zo simpel mogelijk weer worden om een stemming, om een sfeer te treffen. Ik denk dat is een soort ballijst beschouwen. Ik denk alle ballijst moet eruit en ik moet zo min mogelijk oerhouden. Ik moet een sfeer treffen, die sfeer, daar moet iets levens uitkomen. Uw eerste gearworking weer bij de bioscoopfilm De Dream. Ik wie je aan hem vaststeld en het wie futtendaliks raak. Zeker nadat ik zijn muziek jeet hier. Die hij zelfs graag omschreeuwt als harmonisch atonaal. In zijn filmmuziek weer er een delicate balans tussen oerjefte en distantie. Uitersten verbinden. Xavier Kees. En Xavier zijn muziek. Dwijs en teer. En zijn stilteskoen krijgt zo volle sissen als zijn noten. Jongen, wat best bruin. Ja. Dag uit. Dat is training. Ja. Goeie, Vimme. Is dat Gerben? Wat jongen, ik ben toch aangegroeid. Ik vond hem een ongelooflijke romanticus. Ja. Maar ik wil, hij dat vond ik mooi, een beetje een schurende romanticus of zo. Dus hij mocht ik wel even dit wel. Toch? Ja. Soms ik maar akkoorden. Mocht ik wel even eventjes, oh wat gebeurt er? Zit het atonale oren? Ja, exact. Maar ik in de films die hij vandaan maakt, dus gebeurde dat soms denk ik denk, oh, waarom doet dat nou? En dan kreeg het niet dat zo'n dubbele lading, maar het beeld. En
dat zoest er niet wat wij verwachten. Dus dat scheurend romanticus of zo. Zij iets, denk ik. Ja, ja. Want ja, romantisch is het zeker. Die thema's en die... Dat spreekt mij altijd ongelooflijk om. Die cd Nienke, die hek je wel heel soort gries draadje. Oh ja? Ja, die vind ik het kitter. Ja, dat is zulke mooie thema's, zo mooi uitdrukken. Ja. En het is zo, die thema's zijn zo simpel. Dat vind ik zo mooi. Het is zo simpel en dat toch heel krachtig. Geen opsmuk of zo. Ja, ja. Tijdens de repetities, als hij de muziek kwam voorspelen en doen. Dat was een joyeus, wereldse, kritisch, een heel innemende, bezeten man kwam daar, leerde ik kennen. Een hele aimabele man ook. Maar dat zat ik vond daar een rare kant. Er zat hij had ook een duistere kant aan zich die ik eigenlijk nooit zo... die ik wel in... Kijk, in zijn composities hoorde je dat die duistere kant niet ver van hem afstond. Want dat wist hij te verklanken. Daar kwamen wij in discussies nooit aan toe, maar... Via de muziek kwamen we daar dus wel aan toe. Had hij ook een sombere, melancholieke kant, of niet? Ja, die had hij zeker. Ja. Want als je zijn muziek hoort, die is in het algemeen redelijk, nou, ik wil niet zeggen somber, maar zeker melancholiek. Bijna heel altijd. melancholiek, ja. En daar hadden we het dan wel over. Nou, dat ging altijd met een lach en zo. Daar kon ik nooit echt bij hem komen, wat hij daar nou mee had of zo. Maar dan kon ik zeggen, dan kom jij weer aan met je depressieve muziek. Weet je wel? Dat vond hij leuk. Dat vond hij, ja. Of andersom. Nou, eindelijk is een vrolijk deuntje Kees. Ja. Nou, ik wil heel erg lol om hebben. Maar hij had zeker een kant waar, ja. Kees is natuurlijk ook hoe het gezellig mee in het café zitten. Ja. Ik weer signalering jouwende op een gegeven moment. Ja. Ik was een baas. En Kees en baas, nou, dat weer natuurlijk heel dreig. Ja. Dan zei ik tegen Kees dat weer de tijd, ja, de functioneringsgesprekken moesten vierd worden. Oh, ja. Nou ja, dat weer natuurlijk met Kees. Ja, waar was dat functioneringsgesprek vieren, zei Kees dan? Wat voor café maar we hinnen. Ja. Dat wat maar in café. En nou ja, overigens, dan hierde ik hele goede gesprekken. Hè? Hoe is in programma's of wat er nog woe. Ja. Of, dat klinkt nog heel dramatisch, maar toch weer het was zo. Kees zei soms van, ja, ik ga nog die bandprogramma's meidje ik nog altijd, maar Kees een oud kerel nog wel bandprogramma's meidje. Ja. Hij weer nog helemaal nog net zo oud. Hij is weer 58 doet de stoor, maar daar zit hij wel heel wat aan te denken. Ja. Ik weet wel oneindig van zijn lippen. Toen hebben we nog zo'n peteer gewoon. En toen zei Kees, ja, wat ik eigenlijk wel willen zoeken in mijn laatste jaren bij de omroep. Want hij ziet ik dat er dan haast op horen zoeken. Ja. Ja, dus eigenlijk zoek wel programma's meisje wel hoe de deden. Hij was natuurlijk levenslustig aan alle kanten Ja. en is toen heel plotseling aan zijn eind gekomen. Ja. Had je het gevoel dat hij toch ook wel met de dood en zo bezig was? Of niet? Ja, hij was heel erg met de dood bezig.
Ja? Altijd al? Of... Altijd al. Ja. Dat weet ik zeker. Dat weet ik zeker, ja. Maar waaruit bleek dat dan? Ja, ik weet niet, uit verhalen. Het ging toch ook over ja... Ik denk dat dat toch inderdaad die melancholieke ondertoon was. Van ja, het is ook eindig allemaal. En hij was zelf ook wel met zijn eigen dood bezig. En ja, daar hoorde ik hem wel over, ja. Ja. Zo een beetje in de laatste 2 jaar van zijn leven, toen was hij aan een beetje het afscheid nemen van Omroep Friesland. Toen wilde hij ook echt andere dingen gaan schrijven, Ja, hè? ja. Voor symfonieorkest en zo. En... Ja. Ja, dat was toch wel een beetje zo. Nou ja, als ik bij die omroep dan zo'n beetje klaar ben, dan ga ik echt schrijven. Dat kon hij ook heel serieus dan tegen mij zeggen. We zaten op zijn zolderkamer en dan kwam ik voor iets, kwam ik luisteren en dan had hij... Dat vond hij het allermooist, om te schrijven, om muziek te schrijven. En echt met potlood en gummetje. Ja. Zei hij echt van, en hier ga ik me dan echt in de toekomst meer mee bezighouden. Ja. Ja. Nou, vlak voor zijn dood was hij nog bezig met iets voor de Belvedere. De opening daarvan. Kan dat? Oh ja. Ja. Nou, daar had hij mij al helemaal bij betrokken. En dan moest dit en dan moest dat. En ja, nooit ertoe gekomen. Nee. Maar al de geloks wienen er nog die sketsen, waarop Paul van Brugge zijn in memoriam voor Kees kreun had. Het vermoeden.